Zijn dat de moderne dingen die jullie gebruiken? Wat is, Dit is een Lafilier. Hoe heet het? Een Lafilier, volgens mij de persoon die dit bedacht heeft, dat is zijn naam. Het is dus een essentieel ding die je nodig hebt om een presentatie te doen. En ik wil eigenlijk praten over mijn, ik zal niet zeggen mijn eerste presentatie, maar ik heb al een beetje verteld over hoe ik in het vak ben gerold. En dan is het presenteren, het is aankondigen. Het is in principe een monoloog naar een camera toe. Maar wat ik echt leuk vind van het vak is praten over een wedstrijd. Dus de voorbeschouwing, tussen de wedstrijd, dus tussen in de pauze en in de nabeschouwing. En eigenlijk mijn debuut voor dat verhaal, een voorbeschouwing doen voor een Champions League wedstrijd, was een dag waarbij we zaten, of waarbij ik zat bij Marriott. En u was de gast. Tje. Kunt u dat nog herinneren? Ja, ik kan me herinneren, ja. Ja, het was een Champions League wedstrijd, ja. Ik kan me, een van die voetballers nog, Falcao. Ja, Falcao speelde toen. Klopt. Teams vragen me niet meer, maar en ik weet het, Falcao was hij toen een van de uitblinkers. Ja, dat is waar. Ik heb toen een gesprek gehad met je, ja. Klopt. Dus u stond eigenlijk bij de start van mijn carrière, dus ik denk het is wel toepasselijk om het daar even over te hebben. Ik vond het fantastisch, ik was totaal niet zenuwachtig. Het voelde zo vrij aan en ik kan me nog herinneren dat die mannen zeiden van ja, die man Wimpel is nog steeds zijn analyses zijn nog steeds scherp. Want ik vroeg je nog van ja, ik ken u nog van de WK-boekjes. Ja. En dan vroeg ik, wie zou op de koffer staan van het WK-boekje als het zou gaan over deze wedstrijd, als je een boekje zou maken. En u zei inderdaad Falcao, en uitgerekend hij scoorde de winnende goal. Dus het was een mooie dag in mijn leven. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.